partner conosco. God wil een partnership aangaan met ons. Dinge vida aqui. In dit leven. Ita nos fuente sin limite. En het is onze bron zonder beperking. Filipenses 4:19. Filippenzen 4, vers 19. Nós temos? Hebben we het? Versículo 19 está pensa, e mi Dios lo provee, tur lo que vos timester, según su riqueza, den gloria, den Cristo Jesús. Que bem, Pablo está dizendo nós, Dus Paulus leert ons e mi Dios lo provee, tur lo que vos timester, dat mijn God alles zal voorzien wat u nodig hebt, según su riqueza, den gloria, volgens zijn rijkdom, den Cristo Jesús. in Christus Jezus. Tremendo, não? Fantastisch is het niet? Ora nós estudia versículo aqui, nós podemos constatar Als wij deze vers bestuderen, kunnen we constateren que Pablo te considera y mira a Dios como su fuente. dat Paulus God beschouwt en hem ziet als zijn bron. Esta bisa, mi Dios lo provee. Hij zegt, mijn God zal voorzien. Pablo te enseña-nos aqui também que Dios está rico, Paulus leert ons hier ook dat God rijk is, sin límite, zonder beperking. y que es Dios de abundancia. En dat het een God van overvloed is. Pablo te indica bon clar, Paulus geeft hier heel duidelijk aan, pero mi Dios lo provee, mijn God zal voorzien tur mi necesidad nan, in al mijn noden, según su riqueza de gloria, según su riqueza de gloria. Hij zegt dan, mijn God zal uit zijn rijkdom in Christus Jezus u alles geven wat u nodig hebt. Den Cristo Jesús. Den Cristo Jesús. In Christus Jezus. Com outra palavra, Met andere woorden, querido romana, geliefde broeders en Deus, zusters, Deus é magazine rico e abundante, God, zijn magazijnen zijn rijk en overvloedig. com tudo que você mister, Met alles wat u nodig hebt, para turbo necessidade, voor al je noden, tanto espiritual, zowel geestelijk, material, materieel, emocional, emotioneel, como esse financeiro também. als de financiële ook. E o outro não também. En de andere dingen ook. Coisa tem Cristo Jesus. Het is wel zo dat het in Christus Jezus is. Que mendi Deus está nos fuente, Dus, het betekent God is onze bron. Deus quer está nos fuente, God wil onze bron zijn. Deus porta nos fuente. God kan onze bron zijn. Nos te permite Deus? Laten we God toe. Se nós compreender isso aqui, Als we dit begrijpen e nós que permitir Deus para prover, en we willen God toelaten om te voorzien. e promete que nós mestehasi, Het eerste wat wij moeten doen ta mira Jesus como nos fuente para prover turcos. is Jezus zien als onze bron die alles in alles kan voorzien. Isso aqui tá é fundação. Dit is de basis. Bom mestre quer que o versículo de Filipenses 4:19 Je moet geloven dat de vers van Filippenzen 4:19 tá verdade. de waarheid is. Bom mestre aceitar Jesus como boa fuente. Je moet Jezus aannemen als je bron. Por exemplo, Bijvoorbeeld, se você tem negócio, als je een zaak hebt, ora bom mestre mira Jesus como bom partner mais principal. moet je Jezus zien als je voornaamste partner. Isso número 1. De nummer 1. Se você assim, Als je dit doet, ora bom mestre consultar com Jesus, dan moet je Jezus raadplegen over de decisão que você quer tomar over de beslissingen die je wilt nemen. e permitir Jesus guiá-lo En toelaten dat Jezus je leidt. e mostrar-lo na onda bom mestre tira bonet. En ook aantonen waar je je net moet gooien. Quadriba Pedro e outro pescador. Denk aan Petrus en de andere vissers. Banco rato den e boek de Juan, Ga even met mij naar het boek van Johannes, capítulo 21, hoofdstuk 21. está na página 1046. Capítulo 21, antes nós vamos ler versículo 6. Johannes 21, vers 6.
Aqui Jesus está aparecendo na apóstolo, Hier verschijnt Jezus bij de apostelen. na pisca inteira noite Ze hadden de hele nacht gevist. e não há ranha nada. En ze hadden niets gevangen. E hora dia começar a abrir, En toen het dag werd, não há decidida by terra back. hadden ze besloten terug te gaan aan land. Atuna miruende parar, atuna nota bota saco te Jesus. Ze hadden iemand zien staan, maar wisten niet dat dit Jezus was. Atuna versículo 5, En bij vers 5, Jesus te bisa, anto Jesus bisa nang, yunang boso ting algum pisca? en Lang- Jezus riep, vrienden, hebben jullie iets te eten? Nanga conteste, no. Nee, antwoordden zij. E ela bisa nang, tira hereda na banda direita de eboto e boso lohanha algo. E ora ei nanga tira hereda e nang nota bota pora hale pa motivo de quantidade grande de piscar. A horta pisca donanta. Nu zijn dit vissers. Na não reconhecer e gente que bota parar com Jesus. Ze hadden de persoon Jezus niet erkend. Que mende na momento que Jesus sa papia, Dus op het moment dat Jezus sprak ia duna nang instrução, en hun een instructie had gegeven, não pora pensa de quem botar. hadden ze kunnen denken, maar wie bent u dan? Ta nós ta pescador. Wij zijn de vissers. Inteira noite nós We pisca. hebben de hele nacht Ato gevist. nós não há En we nada. hebben niets gevangen. Ato não pora by terra, En ze hadden aan land kunnen gaan sem escuta. zonder te luisteren. Ato não pora perder e bendição. En ze hadden de zegen kunnen missen. Agora na hora que não pora reconhecer En Jesus, zelfs op het moment dat ze Jezus hadden herkend, não pora pensar, hadden ze kunnen denken, pergunta carpinteiro Jesus tá? maar is Jezus niet een timmerman? Que sabe de pescamento? Wat weet hij van vissen af? Anto queda sem escuta. En blijven zonder te luisteren. Anto perde na bendição. En ook hier hun zegeningen missen. Assim nós também por perder nos bendição. Zo kunnen wij onze zegen ook missen. Versículo 7. Vers 7. Anto e discípulo ei que Jesus estava estima avisa Pedro, tá Senhor. E ora Simão Pedro atende que estava tá Senhor, ela viste su panha de arriba, para sobre etapa tá sunu e atira su mes den la mão. Passou e discípulo mister por reconhecer Want deze discipel had moeten herkennen que algo sobrenatural passa. dat iets bovennatuurlijks was gebeurd. Que não arriba na mes força, Dat ze niet in eigen krachten, não chega na episcana. dat zij deze vissen hadden kunnen vangen. Tá pensando bisa tá Senhor. Daarom heeft hij gezegd, het is de Heere. Jesus sa na onda episcana tá. Jezus weet waar de vissen zijn. Tá Jesus tá proveer de acordo com nossa necessidade. Jezus voorziet volgens onze noden. De caso aqui tá para piscar. In dit geval hadden ze vissen nodig. Por isso dembo caso tá trabalho. Misschien in jouw geval is het een baan. Tá cas. Is het een huis. Tá sanação. Het is genezing. Tá hipoteca. Is het een hypotheek? Tá boiunang. Zijn het je kinderen? Tá advogado. Is het een advocaat? Jesus quer para nós ter êxito. Jezus wil dat wij succesvol zijn. Tá nós mes te permitir. Wij moeten hem toelaten. Pero tembiata nós mes tá stroba. Maar soms zijn wij het zelf die het verhinderen. Bankumi, nós tá bang ding e boek die Proverbio nang 3. We gaan in het boek van Spreuken, Spreuken 3. Aqui na página do Bíblia Santo 606. Provérbio 3, até nós lesa, versículo 5 e 6. Spreuken 3, vers 5 en 6. Confia no Senhor com inteiro coração e não depender riba do mês compreendimento. Dentro do caminho não reconhecer e lo dirigir bo beregna. Timbia nós está muito saber para nós mesmos. Soms zijn we te wijs voor onszelf. Até nós está depender van nós mesmos conhecimento. En we zijn dan afhankelijk of steunen dan op onze eigen kennis. Até hora que a instrução vem, En wanneer de instructies komen, nós te bisa coisa te zona gek. dan zeggen we, ja, dit klinkt een beetje raar. É coisa não por. Dat kan niet.
Paso tabo ta pescador, tabo samio. Want jij bent de visser en jij hoort het beter te weten. Paso tabo ta accountant, tabo samio. Omdat jij accountant bent, hoor je het beter te Paso tabo weten. ta secretaresse, tabo samio. Omdat jij secretaresse bent, denk je beter Paso te tabo ta weten. carpinteiro, tabo samio. Omdat jij timmerman bent, weet je het beter. Anto bota depender bo mes compreendimento. En dan ben je afhankelijk van je eigen kennis. Anto bota perde bo bendición. En dan mis je je zegen. Nós te compreender? Begrijpen we het? Danke per mena. Se Jesus está nos fuente, Als Jezus onze bron is, anto essa aqui ta conta também para nos relacionar, en dit geldt dan ook voor onze relaties, para nos matrimônio. voor ons huwelijk. Turnos necessidade não. Al onze noden, Também são financeiro, ook de financiële, emocional, emotionele, dentro área, op alle gebieden, também relação. ook relaties. O problema tá Het probleem is que tem viaja nos ta quita nos vista for de nos fuente. dat wij onze ogen afnemen van onze bron. Ato nos ta wak riba rende como nos fuente. En we kijken naar de mens als onze bron. Se tem relação bonota senti bom, Als je je niet goed voelt in een relatie, não vai buscar consuelo sem que nenhum outro caminho. ga geen troost ergens anders zoeken. Vai cerca Jesus. Ga naar Jezus toe. Se bom mira bo casar como bo fuente, Als je naar je man of vrouw kijkt als de bron, para hasibo om feliz, je gelukkig te maken, cumpre com bo necessidade na, en je voorziet in je noden, bota busca problema. dan zoek je vraag je om problemen. Cubo casar tem responsabilidade? Dat je man of je vrouw verantwoordelijkheden heeft, Seguro que sim. ja zeker weten. Pero é nota bo fuente. Maar hij of zij is je bron niet. Nenhum gente na mundo Geen enkel mens op aarde tá capaz para cumprir com turbo necessidade is na. in staat je te voorzien in al je noden. Nem mais que com duro na purba. Maakt niet uit hoe goed ze het proberen. Of quanto não hasi na best. Of hoeveel ze hun best dan ook doen. Of quanto bia abo corda na. Of hoe vaak je ze dan ook eraan herinnert. Bom este wak riba Jesus para trazer qualquer cambio. Je moet naar Jezus kijken voor welke verandering dan ook. Como este den abo e den bo casar. Die nodig zijn in jou of je man of je vrouw. Natural. Natuurlijk. Bo por e mester papia com bo casar. Je moet het met je man of vrouw over kunnen hebben. Ora é tempo ta apropriar. Wanneer het de juiste tijd is. Pero prometo esse, Maar daarvoor bo meste ora. moet je bidden. Busca Deus. God zoeken. E pede Jesus. En Jezus vragen Pone bom mes coração na ordem para mim. om je eigen hart eerst in orde te maken. Anto depois de tem a conversação. En daarna het gesprek aan te gaan. Hopi viaja. Vaak Nós está inclinar na wak riba e outra persona zijn we geneigd om naar de andere persoon te kijken. para proveer lo que Jesus só por proveer. Te kijken naar de persoon, te voorzien wat alleen Jezus kan voorzien. Vou fazer uma oração assim aqui. Je kunt zo bidden. Senhor, me está desapontado. Heere, ik ben teleurgesteld. Pero abota mi fuente. Maar u bent mijn bron. Fortificar-me, oh Deus. Geef me kracht, o Heere. Para meio do Espírito Santo. Door middel van uw Heilige Me te Geest. escolhe para perdonar. Ik kies ervoor om te vergeven. E larga los. En los te laten. Me te confiar riba abo. Ik vertrouw op u. Oh Deus, para proveer dentro minha necessidade emocional. Om mijn God om te voorzien in al mijn emotionele noden. Senhor, sinha nos todos para viver junto em harmonia. Heer, leer ons beiden om in harmonie te leven. De nome de Jesus. In de naam van Jezus. É compreendível? Is het begrijpelijk? É duidelijk? Is het duidelijk? Nós Amen. prosseguimos. Kunnen we door? Nós também um pouquinho mais profundo. We gaan nog dieper. Deus por usa tudo o que Deus quer para bendicionar-nos. God kan alles gebruiken wat hij wilt om ons te zegenen. Por exemplo, nos amigos não. Bijvoorbeeld onze vrienden. Circunstância, Een omstandigheid. banco, Een bank. remédio Medicijnen. of qualquer outro meio. Of welke middel dan ook. Uma vez nos focus arriba Jesus como nos fuente Eenmaal ons focus gericht is op Jezus als onze bron. e viva de acordo com isso aqui, En volgens en hiernaar leven. Deus te vira nos único fuente. Wordt Jezus onze enige bron. Tur outro cos te vira canal que Deus te usa para bendicionar-nos. Alle andere dingen worden een kanaal die God gebruikt om ons te zegenen. Is aqui duidelijk? Is dit duidelijk? Ok. Bang rato,
komen in het boekje de Juan, capítulo 4. Laten we samen even naar het boek van Johannes gaan, hoofdstuk 4. Aqui, Jesus estava sentado na poço. Hier zat Jezus bij een put. Anto Samaritano chega binto pele. En een Samaritaanse vrouw kwam om hem te ontmoeten, of ontmoette hem. Anto no versículo 7, tabisa abing mulher samaritano pasaka água. E Jesus abise dunami de bebe para sobra su discípulo nang abay den stad para comprar comida. No versículo 9 dice, anto mulher samaritano abise comportar com abo sendo judeu ta pedi a mim mulher samaritano para donabo de bebe. Aqui nós mira que mulher samaritano tabisa comportar com abo. Hier zien we dan dat de vrouw vraagt, hoe kan het dat u? Na versículo 11, in vers 11, mulher abise, zegt de vrouw, Senhor, bonoti nada para sacar água com ele. E posta hundo, unda anto botahanha e água bibo ei. Aqui nós mira que mesmo o samaritano ei, segundo Jesus está papiando com ele, ayama Jesus, Senhor. Hier zien we dat dezelfde Samaritaanse vrouw waarmee Jezus aan het praten was, noemde de Heer Heere. Que men die dingen moet zo vista, Jesus status zo começa a cambiar. Dus in de ogen van de vrouw begon Jezus' status te veranderen. Na versículo 12, het diz: acaso bota mais grande que nos tata Jacob, que aduna nosso pos aqui, e for de qual emes e suyunan e subestianan a bebe? Que mendi, emo samaritano, su tono ta cambia na versículo 11, yamele Senhor, ato na 12, eta volve yamele bo. Dus de toon van de vrouw verandert in 12, waar zij de Heere refereert als Heere. En dan in 13 zegt ze weer u. Na versículo 15, emo abise, Senhor, donami e água aqui, para mim não haya sed e para mim não tem mister de bini te aqui não bin saca água. Emo eta volve yamele Senhor. De vrouw noemt hem weer Heere. De com passou de versículo 13, Jesus contestou e disse: quem que bebe de água aqui, lo volve hanya sed e água de poço. Mas quem que bebe de água que a mim lo done, não hanya sed nunca. Mas e água que a mim lo done, lo vira dentro fuente de água que ta brota para vida eterna. Hier noemt ze hem weer Heere, omdat in vers 13 zei Jezus antwoordde, wie van het water uit deze put drinkt, krijgt weer dorst. Maar wie van het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Dat water zal in hem als een fontein worden, waaruit eeuwig leven voortkomt. Então nós mira com o versículo 19, dice, Senhor, me te reparar que botar profeta. Ato na 25, versículo 25, e mesmo ele dice, me saco e Messias também. É um que o chama Cristo. Ora é e bem, ele declara nos turcos. E Jesus dice, a mim que o papia cubo te. Nós miramos coisas que Pedro e a pescador não orate. We zien hetzelfde zoals bij Petrus en de vissers, zojuist. Ora com não hanya quantidade de pescar. Toen zij een hoeveelheid vissen hadden gevangen. Dita Senhor. Eén van hun zei, het is de Heere.
Mesmo coisa é mulher samaritano, Hetzelfde als die Samaritaanse vrouw. hora que ela topa Jesus, Toen ze Jezus ontmoette, ela começa a dizer quem abota. begon ze te zeggen, wie bent u? Depois ela chama ele Senhor. Toen noemde ze hem Heere. Depois ele vai back para picuné na bo. En toen ging ze terug en sprak ze hem aan als u. Depois ela chama ele Senhor. En daarna noemde ze hem weer Heere. Depois ela disse, bom mestre, um profeta. En daarna zei ze, u moet een profeet zijn. Depois ela disse, bom mestre, aqui não é Messias também vai vir. En hier zei ze, hier zal de Christus komen. Com outra palavra, nós por ter encontro com Jesus, Met andere woorden, we kunnen een ontmoeting hebben met Jezus, sem saco nós topa Jesus. zonder te weten dat we Jezus hebben ontmoet. Nós precisamos estar alerta e We consciente moeten alert en bewust zijn com nosso papel com esse que Deus corre para usar. hoe wij spreken tot degene die God stuurt om te gebruiken. Que bem, se nós vamos back, Als we teruggaan, nós pensa que Deus por usa qualquer canal para bendicionar nós via DJ. hebben we gezegd dat God welke kanaal dan ook kan gebruiken om ons hierdoor te zegenen. Se Deus usa dokter e sana nós, Als de Heer een arts gebruikt om ons te genezen, o dokter nota nos fuente. is de arts niet onze bron. Eta é canal. Hij is dan een kanaal. Dat Deus ta queda é fuente. God blijft de bron. Se Deus usa banco, Als God de bank gebruikt, o banco nota vira nos fuente. wordt de bank onze bron niet. O banco ta é canal que Deus usa. De bank is het kanaal die God gebruikt. Deus ta queda é fuente. God blijft de bron. Essa aqui tá duidelijk? Is dit duidelijk? Nós tá compreender? Hebben we het begrepen? Ok, se nós compreender pida aqui, vamos seguir wat. Als we dit deel hebben begrepen, laten we verder gaan kijken. Se tudo que nós topa tur dia ta canal, Als alles wat wij dagelijks ontmoeten kanalen zijn, canal nan que Deus ta usa, kanalen die God gebruikt, e ora é se porta será, dat betekent dan wanneer een deur sluit, nós não porranja. kunnen wij niet ongerust worden. De com? Waarom? Para motivo que ta Deus ta nos fuente, anto nós ta confia que Deus que tem na abundância, ta usa outro canal. Omdat als God onze bron is en Hij... Kunt u even Se herhalen? Deus ta nos fuente, Als God onze bron is anto usa canal, en Hij een kanaal gebruikt anto is se não resulta, en dat is niet verder gelukt, anto nós não tinode de en hanja, dan hoeven we ons geen zorgen te maken. pa sobre nota e canal te sunku te vai ajuda, Want het is niet de kanaal die de hulp gaat brengen, pero ta Deus que ta nos fuente, maar God die onze bron is, ta usa outro canal. gebruikt een andere kanaal. É tá duidelijk? Se nós compreender essa aqui de verdade, Als we dit werkelijk begrijpen, é mestre nos livre. moet het ons vrijmaken. Para motivo que nós não te hanja mais. Omdat wij ons niet druk meer maken. Deus que partner conosco. God wil een partnership aangaan met ons. Tem a vida aqui. In dit leven. E tá nos fuente sem limite. En het is onze bron zonder beperking. Se é contesta of bendição não vini ora aboque, Als het antwoord of de zegen niet komt wanneer jij dat wilt, maneira aboque, op de manier waarop jij dat dia wilt, aboque, op de dag dat jij dat wilt, via de gente que abo aspera, via de persoon die jij had gehoopt, via e porta que aboque, via de deur die jij wilt, essa aqui não significa que Deus não por. dat betekent niet dat God dat niet kan. Deus é omnipotente. God is almachtig. Não hanja. Maak je niet druk. Não hanja. Maak je niet druk.